2 jaar geleden mocht ik er achteraan varen. En toen konden we ook de score bijhouden. Maar dit is natuurlijk op een hele andere manier, ondanks corona, toch gewoon de mogelijkheden pakken die er zijn. En dat is natuurlijk hartstikke leuk om te zien dat er in ieder geval weer onderzoeken gefinancierd kunnen worden. Want daar doen we het uiteindelijk voor. Want waar let je dan op als penningmeester? Vooral hoeveel geld er binnenkomt natuurlijk. Ja, dat vinden we natuurlijk belangrijk. Ik let ook wel een beetje op hoe het met Maarten gaat. Dat vinden we natuurlijk toch het allerbelangrijkste. Maar dat gaat gelukkig goed. En ja, de teller staat nu op €75.000. Dus dat is al een heel mooi bedrag. Mag altijd meer. En ja, we hebben natuurlijk nog heel veel onderzoekaanvragen liggen. Dus we hopen gewoon nog veel meer op te kunnen halen. En is die 75.000 voor deze virtuele Elfstedentocht volgens verwachting? Ja, wij doen nooit aan verwachtingen wat dat betreft. Je moet gewoon kijken wat het wordt en je best doen. En dan zien we wat eruit komt. Dus we hebben het eerste onderzoek, zeg maar, wat Maarten nog vol wilde zwemmen. Dat is ook gelukt, is een onderzoek voor diagnose van kanker bij verstandelijk gehandicapten. En hij kon eigenlijk meteen door. En dat is natuurlijk hartstikke fijn met een onderzoek voor Kika over het voorkomen van botschade bij kanker bij kinderen. Dus dat is natuurlijk ook een heel dankbaar onderwerp. Hadden jullie dat verwacht, dat er zoveel geld toch nog zou binnenkomen dat jullie direct met een ander onderzoek door konden gaan? Nou, wat ik zeg, we verwachten niet zoveel. We hopen het natuurlijk altijd wel. En dat is natuurlijk hartstikke leuk. En we kunnen nog veel meer, want er zijn zoveel onderzoeksaanvragen nog en zoveel meer valt er te onderzoeken. Dat vinden we natuurlijk belangrijk. Waar komen de donaties zoal vandaan? Of wie doneert er allemaal? Kun je daar iets over zeggen? Ja, dat is heel wisselend voor zover we het na kunnen gaan. Hè? Want soms kiezen mensen ervoor om dat anoniem te doen. En soms weten we iets meer over de mensen, omdat ze dat dan aangeven. En wat je toch vaak ziet is eigenlijk dat iedereen in Nederland te maken heeft met kanker. Hè? 1 op de 2 mannen, 1 op de 3 vrouwen krijgt het uiteindelijk. Dus iedereen is of kent iemand met deze ziekte. Dus dat motiveert en daardoor komt het ook uit alle lagen van de bevolking. Heb je het idee dat het hier deze 4 dagen leeft, ondanks dat er geen publiek bij mag? Ja, dat idee heb ik wel. Als ik eerlijk ben, er mag geen publiek bij, maar hier is natuurlijk ook een hotel bij. En je ziet toch af en toe mensen even die een kijkje komen nemen. Vanochtend sprong Maarten om 5 uur er weer in. En toen stonden er gewoon hotelgasten die gewoon toevallig hier in het hotel zaten. Die waren hun bed uitgekomen om Maarten aan te moedigen. Dus ja, ik heb wel het idee dat het leeft. Onder de vriezen, ja. Hij zwemt hier nog steeds achter je. Hij is bijna bij de finish. Wat vind je daarvan? Ja, ik vind het geweldig. En we hebben natuurlijk een kaartje op de website waar die dan virtueel zwemt. En 2 jaar geleden hebben we dat natuurlijk met z'n allen in het echt gedaan. En daar komen ook allerlei herinneringen boven. En het is anders en het is natuurlijk minder massaal. Maar ik vind het fantastisch hoe hij, zeg maar, het maximum haalt uit de huidige situatie. Dus ik maak me plaatsvervangend heel trots. Want hij doet het en het is waanzinnig. Smaakt dit naar meer, ook in Friesland? Ja, Friesland smaakt altijd naar meer. Wie mij kent weet dat ik hier heel graag kom. En ik ben zelf van de bootjes, en minder van het zwemmen. Maar ja, natuurlijk. Wij zijn in Friesland 2 jaar geleden omarmd, we zijn 3 jaar geleden omarmd. En nu zijn we weer omarmd als stichting. En dat is natuurlijk allemaal Maarten die dat voor elkaar heeft gebokst. En die dat doet. En Friesland geeft veel terug. Dus wij vinden het fantastisch. Ja. En Dokkum bovenal deze 4 dagen? Zeker, zeker. We zijn in Dokkum, al moet ik zeggen, 2 jaar geleden was Dokkum ook echt een hoogtepunt. We keerden om natuurlijk en op de zeil en vervolgens kwamen er straaljagers over van Defensie, van de vliegbasis Leeuwarden om Maarten te groeten. Dus Dokkum was toen ook al een hoogtepunt, maar Friesland is altijd een hoogtepunt. Veel succes met het vervolg. Dankjewel, dankjewel. En dank voor alle steun vanuit Friesland, maar ook vanuit het hele land.